festa, uma tradição de Turanha, aqui na Aruba, na Marinheiros Caserna, na Savaneta. Essa aqui também é a minha experiência como parte de guarda-costa, para ter dia onde me ando meeting com admitir, mas é dos meses, dos também de aqui entre o povo de Aruba, o de bem support parte assim bonita de nossa isla, com a defesa e também guarda-costa, com defender nos costas. A preparação é bem bom, turcos cananachos, nós temos demo, também tour jovem entre 18 para 25, tem oportunidade para vir cerca nós, para registrar, para vir agente de guarda-costa, dus all in all, a successful day. Correto, para ilustrar o povo de Aruba que não está patrulhar unicamente, está patrulhar, tem momento que tem intercepção, que tem que stop boto voor um outro país que está por bando de 30 horas de Aruba. Dus sim, a demo está para abrir o olho e para mostrar o que está daadwerkelijk o que nós está assim todo dia. Alles is goed gegaan, het is een hele voorbereiding al. Je ziet alle veiligheidspartners zijn aanwezig. Verschillende demonstraties. We hebben ook een aantal nieuwe spectaculaire activiteiten gehad. Parachutisten. We hebben een app nu voor de open dag. Dat was ook eventjes voor het eerst. Ja, daar ben je best wel lang mee bezig. Wel een paar maanden voorbereidingstijd. Maar dat doen wij graag voor de bevolking van Aruba natuurlijk. 2 landdemo's en 2 zeedemo's. Daarnaast nog van de brandweerdemonstratie. Alle eenheden hebben eigenlijk laten zien wat ze in huis hebben. Ja, het verschilt per demo, want de meeste basisvaardigheden zijn al in huis. Maar echt voor de landdemo is wel 4-5 dagen geoefend. Vandaag zijn hier ongeveer met alle veiligheidsdiensten erbij, wel 300 collega's.